De eerste steen van de Volmolen in Merselo werd op vrijdagmiddag symbolisch onthuld door de oorspronkelijke initiatiefnemers Jacques Lamers en Koos Winkels. Theo Zegers van Stichting Loobeek is een van de karttrekkers van de Volmolen aan de Loobeek. 3 jaar geleden, ik heb het even aangehaald, waren we hier. Nou, er is gelukkig een hoop gebeurd. Kun je ons even snel meenemen van die tijd tot waar we nu zijn? Ja, van die 3 jaar geleden hebben we natuurlijk bijna 2,5 jaar heel weinig kunnen doen. Gewoon simpel omdat de middelen er waren. En in de laatste half jaar, 3/4 jaar is dat in de stroomversnelling geraakt. Dat past mooi bij een Volmolen. En omdat we dus middelen ter beschikking kregen uit de Maasgaard, waardoor we dit project op konden pakken. En de vergunning was aangevraagd en daarmee kwam het inderdaad vlot vooruit. En is het ongeveer een maand of 2 geleden is het daadwerkelijk de schop in de grond gegaan. Ja, de hele fundering staat denk ik al, hè? Dus ja, nu gaat het heel snel denk ik. Ja, in feite hebben we nou de wand klaar waar het water straks doorgestroomt, waar het rat in gaat hangen. En waar het gebouwtje komt te staan, dat is uitgegraven. En hoe lang moet alles gaan duren? Nou, we schatten in dat het eind van de winter, vroeg voorjaar, dat dan het gebouw er moet staan. Ja, het is wel heel bijzonder voor dit gebied, hè? Want er wordt een stukje in de oorspronkelijke staat hersteld. Moet ik het zeg het zo goed? Ja, niet helemaal, want de Volmolen heeft nooit op deze locatie gestaan. Maar gezien de omstandigheden van het water wat we hier ter beschikking hebben met wat verval, kunnen we hier dus die Volmolen realiseren. En past keurig in het herinrichten van Loobeekdal. Ik denk dat we ruim 10 jaar bezig zijn om dit project samen met de Boerenschans en de Schaapskooi te realiseren. Waarvan de Boerenschans een stuk verderop ligt. Maar, en de Schaapskooi moet over een paar jaar nog een keer gerealiseerd worden. Maar dit is het tweede deel van het project en dat is wel mooi dat we zover gekomen zijn. Ja, wat als straks alles zover is, ja, wat er hier dan nog, ja, worden denk ik zaken georganiseerd, mensen kunnen uiteraard komen kijken. Ja, we kunnen komen kijken hoe dat zo'n Volmolen werkt, om het verfilten van zeg maar wollen stoffen te laten zien. En we willen hier dan straks ook veldwerk gaan doen, dus workshops houden en mensen uitleg geven hoe de een en de ander in elkaar steekt. Dat is het idee erachter. Maar je moet wel goed zoeken naar de molen. Ja, het is altijd even zoeken, maar ook daar zullen we straks natuurlijk aandacht aan besteden. Als het daadwerkelijk staat, is het een mooi moment om dan bij wijze van spreken met wat richtingborden duidelijk te maken hoe ze er kunnen komen. En daar zullen we zeker meer publiciteit aan geven. Gewoon Zandstraat aanhouden en dan komt eigenlijk alles goed. Tussen Zandstraat en Den Haag, achter camping De Linde, daar moet je zijn. En wat ik dadelijk doe, is ook namens Jacques. Zoals gezegd weer.